Tony Macaroni reizen en dat zijn de Belgische kunden. Gäste aus België. Ik ben Erwin, ik kom uit Oost-Vlaanderen van België, het Schalleballen, mooiste dorpsnaam van België. We hebben een maandag-vat-reis gedaan met Tony Macaroni. De boottocht hebben we gedaan, alles was in orde, het eten was in orde, de watervallen waren in orde, de market is interessant. Voor de rest, je moet dat een keer meegemaakt hebben en als je dat via de reisorganisatie doet, betaal je gewoon een dubbel. Dus bij Tony Macaroni is dat een helft van de prijs. Tony Macaroni is zo. Dank u wel. Ja. Ik zeige das den ersten Belgier. Kunnen ze dat aanbevolen? Weiterempfehlen? Ja, ik kunt er iets mee maken. De België. Aan de Belgen, wij kunnen dat enorm aanbevelen voor met Tony Macaroni mee te varen naar Managvat. Het is zo. Oké, dank u wel voor de reclame voor Tony Macaroni. Graag gedaan. Ik zeige das den ersten Belgier. Ja. En Holländer ook, die praten dasselbe. Ja. Oké. Film zu Ende. Lustig. Auch lachen.